karena vrouw, moeder, oma en oja. Ik maak me klaar voor de ontmoeting met mijn voorstrijders. De vrouwen in geloof, traditie en in stand houden van onze cultuur. In mijn glad gestreken kai en kabaya en om mijn tjenke, geurige gladde hals en gouden ketting loop ik naar Gods huis als zijn bruid. Peking zijn is niet makkelijk, maar wij klagen niet. De oerkracht brengt ons samen. Door het leven van verbondenheid. Daar lopen ze, besprenkeld met 4711 eau de Cologne. En met de glinsterende 24 karaats gouden oorknoppen. Zij zingen met bezieling de lofliederen. Maar ook lachen zij om geluk en huilen van verdriet. De mannen aan hun zijde. Velen van hen verdwijnen uit hun zicht. De vrouwen frank en vrij wanneer zij bijeenkomen. Een stevig fundament en eerbetoon om er te zijn. Wat ontkerkelijking. Denken wij echt dat de jongeren de overdracht van Biki niet begrijpen? De betraande ogen wanneer de eerste generatie vrouwen nu op één hand te tellen op het strijdtoneel staan. Vechten voor het Peking staan. Zij waren ons voorbeeld. Zij zijn onze schaduw. Is de schaduw een nevel voor de tweede en de derde generatie? Waar zijn ze, de vrouwen en meiden die bezig zijn met hun carrière? De high-tech, iPod en mobiel maken dat zij de onbereikbare generatie zijn. Weet ze nog wat Biki betekent? De nood om te geloven is aanwezig. God de Vader, Jezus de Zoon en de Heilige Geest. Het brengt je naar het huis van God. En zie, de Peking-vrouwen verwelkomen je. Zij omhelzen jou als een warme deken. Ibu yang percaya Tuhan Yesus, percaya tradisi dan percaya budaya Peking. Beta, oyang, nenek, mama, perempuan. Aldus dichter Sio Bunputi.
sujud karena kasih-Mu. Bagi isi dunia, haleluya, amin, amin.
serta kami selalu memimpin langkah-langkahku, akan tetap kami bawa di hati. Allahku, Bapakku, terangilah selalu perjalanan kehidupan ini. Allahku, Bapakku, bersinarilah dengan kekasihan
We vieren samen de 73e verjaardag van de Pikin. Een bijzonder moment waar ik u allen van harte mee wil feliciteren. De Pikin, een vrouwenvereniging die bijna 3/4 eeuw geleden is opgericht door onze eerste generatie Molukse vrouwen. Vrouwen die met een groot geloof en een warm hart samenkwamen onder de landelijke organisatie die op 21 augustus 1952 is ontstaan als onderdeel van de Drita Injili Maluku. Hun belangrijkste doel was en is nog steeds de eenheid en gemeenschap van christenen bevorderen in overeenstemming met het woord van God. Wanneer we terugdenken aan de eerste generatie vrouwen, uw moeders, onze oma's, misschien voor sommigen onder jullie wel Oya, zien we vrouwen voor ons die hun geloof niet alleen beleefden door het lezen van de Bijbel of het zingen in het koor, zij toonden hun geloof ook door trouw de kerkdiensten te bezoeken. En heel bijzonder, door de kleding die zij met zorg en waardigheid droegen. Onze Molukse kerkkleding is rijk en divers. Het zijn geen kleren die je elke dag aantrekt. Ze worden bewaard voor bijzondere gelegenheden, met eerbied en betekenis. En misschien denkt u, waarom een presentatie hierover? We zijn toch allemaal Moluks en kennen de kleding? Maar zoals u weet, de tijd staat niet stil. Tradities veranderen. Bijna 75 jaar geleden brachten onze ouders en grootouders deze tradities mee naar Nederland. Ze namen niet alleen de kleding mee, maar ook de kennis en de kunde die erbij hoort. En juist dat raakt ons vandaag. Want wie van de jongere generaties weet nog precies welke dracht je wanneer hoort te dragen? Wie kan er nog een kain op de traditionele wijze wikkelen? Of kiezen we inmiddels liever voor een rok op maat en een getailleerde blouse met rits, omdat dat nu eenmaal makkelijker en moderner is? Vandaag willen we samen stilstaan bij dit erfgoed. Het doel van deze presentatie is een ode te brengen aan die eerste generatie vrouwen. Vrouwen die ons hebben voorgedaan hoe je geloof en traditie met elkaar verbindt. Met respect en liefde willen wij dat erfgoed doorgeven aan iedereen die het wil ontvangen. De verhalen die u tijdens deze presentatie zult horen, zijn ondersteunend en deels fictief. Maar laat u daardoor vooral meevoeren. Want wat echt is de eer en de dankbaarheid waarmee wij dit erfgoed opstellen en willen doorgeven. Laten we samen dit bijzondere moment vieren in geloof, in verbondenheid en in liefde voor onze traditie. Ik maak me klaar om naar de kerkdienst te gaan. Elke week weer zie ik uit naar dit moment om te luisteren naar het woord uit de Bijbel en stil te staan bij de overdenking. Ik ben Nora, de echtgenote van de predikant. Vandaag kies ik ervoor om mijn zwarte kain te dragen, samen met de lange kabaya van glanzende stof. In de kast hangt ook mijn zwarte kabaya van kant en die laat ik deze keer hangen. Mijn haar draai ik zorgvuldig in een pony, zoals ik dat van mijn mama Annie heb geleerd. En zo stap ik, eenvoudig en waardig, klaar om deel te zijn van de dienst, samen met mijn gemeenschap, in geloof en verbondenheid. Vandaag volg ik mijn hart en luister ik naar de stem die mij roept om toe te treden tot het ambt van de kerkenraad. Lang heb ik getwijfeld. Vaak vroeg ik, waarom ik Heer? Er zijn toch anderen die dit beter kunnen? Ook thuis waren er bedenkingen.
Maar mijn twijfels verdwenen toen ik zijn liefde liet in me. En daarom zeg ik nu, ja Heer, hier ben ik. Met alles wat ik heb, ook met mijn tekortkomingen. Vandaag draag ik de zwarte kijn en de kabaya van mijn moeder. Met zorg is de kijn om mij heen gewikkeld en de kabaya gesloten met gouden brosjes en een fijn kettingje. Mijn haar is opgestoken in een kondibuna, versierd met een sisir en 3 tussenkonden. Aan mijn voeten witte kousen en zwarte tjelen. Zo sta ik hier, in eerbied en traditie, maar bovenal met een hart dat ja zegt tegen God. Ik hou mijn moeder stevig vast. Samen met mijn broertje lopen we voor aan de stoet, ieder aan een kant van mama. Onze tranen vloeien rijkelijk, terwijl onze neven de kist dragen. Nene is teruggeroepen, maar gaat in huis. En vandaag brengen we haar op jou. De plek waar zij zo vaak in geloof en toewijding aanwezig was. Vanavond zullen we haar gedenken. We luisteren naar het woord en zingen liederen vol troost. Precies zoals zij dat wilde. De pijn in mijn hart is scherp. Ik zou het liefst wegkruipen met mijn verdriet. Maar ik verman mij, recht mijn rug en stap de kerk in. Ik draag mijn zwarte kijn en baju. De kijnpikkel rust diogenaam over mijn schouder. Symbool van het kruis dat Jezus droeg. Wanneer ik naar de kist kijk, zie ik Nini in dezelfde kleding. Haar kijnpikkel ligt anders gedrapeerd. Een subtiel, maar veelzeggend verschil. Mijn broertje draagt zijn kabaya hitam met daaronder een witte bedia. Kleding die papa en mama voor hem hebben laten maken toen hij belijdenis deed. Met trots en waardigheid dragen wij deze dracht. Het is geloof, het is traditie. Het is de erfenis die Nini en Titi ons heeft nagelaten. Ik zal haar missen, maar ik weet, zij leeft voort. In haar kinderen, kleinkinderen en achterkleinkinderen. Selamat jalan, Nini. Rust. Mijn kleine meid. Ineens is ze niet meer zo klein, maar een jonge vrouw. Een jonge vrouw die kracht uitstraalt en bewust de keuze heeft gemaakt om haar geloof te belijden. Om een volgeling te zijn van Jezus. En vandaag is de dag dat zij haar jaarwoord geeft, ten overstaan van de gemeente. De weg hier naartoe was niet gemakkelijk. Er waren hobbels en soms diepe dalen. Maar ze heeft doorgezet, met een rotsvast vertrouwen. Wat ziet ze er prachtig uit, in een witte kabaya en een strak gesteven, geplisseerde rok, de nonnenrok. Om haar middel een gouden centuur en in haar konje 4 koppie, versierd met een sierlijke sisir. Witte kousen en zwarte schoenen met een stevige hou maken het geheel compleet. Tranen van ontroering en trots stromen over mijn wangen, wanneer zij zacht, maar vol vertrouwen antwoordt: Besta, dengan segenap hatiku. Dochter belijdenis. En vandaag maakt ze zich klaar voor haar eerste deelname aan het heilig avondmaal. Zoals ik dat van mijn ouders heb meegekregen, heb ik haar gevraagd zich rustig thuis voor te bereiden. Geen uitjes, geen afleiding. Samen met mijn vrouw heb ik haar uitgelegd wat er straks gebeurt. Het aanschuiven aan de tafel, het delen van brood en wijn. Vanmorgen kwam de kleedster. En toen mijn dochter even later de trap afkwam, voelde ik de trots in mij groeien. Haar zwarte kijn in een punt gevouwen. De mustisa zorgvuldig vastgemaakt over haar baju. Zachtjes liep ze met haar tjadella's over het tapijt. Ze straalde.
maar tegelijk voelde ik een leegte. Ik dacht aan mijn moeder. Wat had ik haar aanwezigheid vandaag graag gevoeld? Hoe trots zou ze zijn geweest op haar kleindochter die bovendien haar naam draagt. Ik trek mijn djoeba aan en zet het pirinatsa klaar. Als vader heb ik mijn dochter zo goed mogelijk begeleid naar dit moment. En dan voel ik plots een zacht briesje langs mijn wang, als een tedere liefkozing. En ik weet, dat was mijn moeder. Het is goed zo. Van liefde en verlies, van traditie en nieuwe stammen. We eren wie ons voorgingen, vrouwen en mannen, die in hun zwarte kain, kabaya of djoeba hun geloof en waardigheid tonen. En we zien hoe de volgende generatie opstaat, in witte kabaya, strak gesteven kain en zorgvuldig gedragen sieraden, met hun eigen ja aan God. We voelen soms het gemis, maar weten dat zij voortleven in ons geloof, in onze tradities en in de liefde die wij elkaar geven. Laten we zo verder gaan, met eerbied voor het verleden, kracht in het heden en hoop voor de toekomst. Mag ik een warm applaus voor degenen die aan dit mooie moment hebben meegewerkt. Linda, Esther, Sam,